De vos plant zich snel voort. Elk jaar worden er in Vlaanderen zo'n 10.000 afgeschoten. Vossen eten onder meer fazanten en konijnen. Het zijn concurrenten voor de jagers. Een bedreiging voor het natuurlijk evenwicht, zeggen de jagers. Op vraag van Groen is in de commissie Leefmilieu van het Vlaams Parlement een hoorzitting georganiseerd met voor- en tegenstanders. Nu kan er alleen in de winter op de vos worden gejaagd. Volgens de liberalen moet dat bijna heel het jaar kunnen. De jachttijd verlengen is een eerste belangrijk punt en de bejaging toelaten 's nachts. Omdat de vos bij uitstek een nachtdier is, moet je hem dus ook gaan zoeken daar waar dat het meest voorkomt, 's nachts. Minister Schouwvliegen van Leefmilieu en Natuur moet maatregelen nemen. Echt overbodig, vindt Groen. 'S Nachts jagen in een dicht bebouwd Vlaanderen is zeer gevaarlijk. Dus we vrezen ongevallen niet met jagers onderling, maar met burgers. En we denken dat een roofdier als de vos op zijn plaats is in een goede ecologische omgeving. Vossen leven in groep met een dominant mannetje. Andere mannetjes trekken weg naar andere leefgebieden. Volgens biologen kan er geen sprake zijn van overbevolking. Er kunnen op zich nooit te veel vossen zitten, want een vos is territoriaal. Dat betekent dat hij een territorium verdedigt, zo'n familie verdedigt in één territorium. Dat betekent dat er nooit meer dan 10 vossen in één territorium kunnen zitten. Dus de vossendichtheid zal altijd wel bij ongeveer 2 vossen per vierkante kilometer zijn. En voor Vlaanderen betekent dat dat er eigenlijk maximaal 30.000 vossen kunnen zitten. Een vos kan wel 10 jongen werpen. Het gaat snel. De vraag is dan, heeft vossen afschieten zin? Nee, afschieten van vossen heeft geen zin, want de mens kan nooit zo snel afschieten als dat een vos terug kan kweken. De commissie Leefmilieu stemt na de herfstvakantie over het voorstel van Open VLD om langer en 's nachts meer vossen af te schieten.